Nou, een stuk verder die de krek voorbij dremt. In dit drempeltje met oren dremt ze maar een stuk. Maar het is wel in tel, hè? Hele leuke dagen. Ja? Ja. Waarom? Nou, wie zullen er nou uit? Om het van, de komst hier, de meeste band die vindt het hartstikke leuk om hier te zien. Nou, en die band die kreeg nog 50 centen ervoor, per BM. Wat zijn de kinderen? Die zijn op school. Mama mag het even doen voor de kinderen. Maar dat geeft niet ook al voor zo over hoor. Ja? Ze hebben ze gisteravond allemaal zelf achter het huis weggetild, want ze stonden achter het huis allemaal. Ze hebben ze zelf allemaal hier naar voren toe gesjouwd. Alleen ja, ze konden nou niet zijn, dus ik zei nou, dan gaat mama er wel even bij staan. Die willen we graag houden. Ja, die gaat net mooi. Nee, daar komen de lampjes weer in. Dus die doen we niet bij de actie, nee. Hey, dank je. Dat is goed. Ik ga zorgen dat het bij de kinderen terechtkomt. Ja, mooi hè. Vroeger gingen we dat snipperen. Ja, dat dacht ik. Ja, en dit het door snipperaar heet. En nu heb ik gewoon... Wat moet je erin kwijt dan? je maat zegt er wel meer dan 300 in kunnen. Dat je geen bekend... Nee, die rechtdoor. Het shot mislukt. Wat heb jij gedaan? Ik heb kerstbomen verzameld. Zoveel? Ja? Waar heb je ze allemaal weggehaald dan? Bij mensen, ook bij mijn opa ben ik geweest. Ja? Ja? En hoeveel heb je er? Ik heb niet echt geteld. Oké. Hebben ze met een vriendje samen gedaan. Waarom hel je hem de Chris BM op, Raymond? Waarom? Ja? Nou, hebben we het in de eerste hebben we dan de rommel net in het dorp listen. En de tweede, die band die vinden het leuk dat ze... Ja, zie ik een doel om te sparen. Geld is altijd handig. Ja, hè? Ja. Waar is het handig voor? Bijvoorbeeld als je iets wil. Heb je al dingen die je wil? Nee, niet echt. Oké. Sparen. Ja. We hopen om einde van de dag vol te krijgen. Oké. En we hopen meer op de hel in het verleden tier. In totaal, de hele gemeente hier is van 2100. Ja. 83. Nou, Ja, goed gedaan, jongen. goed gedaan, hè? Keurig, jongen. Volgend jaar weer. Als meer had nog geteld. 40, 41,5. Ja. Alsjeblieft. Dankjewel. Ja, klopt het? Ja, ik denk Goed het wel. aantellen. Nou, het zit er weer in. Ja, dan gaan we naar de volgende.